Bij de zinnen erbij weet je het nog wel aardig waar. Maar ik moet zeggen, er waren wat buien, vooral van de maan. En die houdt het weer aan dat de boppenlucht kouder wordt. Het viel die koud aan, door de sterke noordelijke wind. Joen en vannacht, bewolking met ik opklarings. En nog altijd een kans op een buien of soms wat lichter rein. Verder een temperatuur, ik denk zo tussen de 0 en de 3 graden, maar de hoogste temperaturen op de eilonen. En de wind west-noordwest en die neemt aan, die houdt hem stadig aan deel, wordt letter zwak of matig. Monudai, bewolking en monudai, ja toch wel kans op wat lichter rein. Ik denk dat de zin het net redt en de temperaturen zitten tussen de 4 en de 6 graden. Daarmee wordt het al wat kouder. De wind uit het noorden en het noordoosten waait en die is zwak of matig. Maar dan, let er op het dag, in de rim van de middag, in de joentijd, kans op de eerste sneeuw. Jawel, en dan heb ik kans op gladens, want in de nacht vriest het 1 of 2 graden. Op naar de dagen die volgen. Winterbaar op Toonsje vrijt en sneeuw. Maar op Toonsje een temperatuur om bij de 2 of 3 graden in Hoedai in de plus. In de nacht zijn 4, misschien wel 4 graden frost. En we hebben het nog altijd noorden, een aantal sneeuwbuien of buikers. Maar wat meer sneeuw op vrijt. En dan de zinnen er ik bij. Een wat legere temperatuur Hoedai. 1, 2 graden in de plus. In de nacht lichte frost. Sneeuw nog wat meer sneeuw. En dan Hoedai ik nog wel wat zinnen. En we hebben toen een temperatuur om het bij de 0 of plus in. Oedai en in de nacht ik wat lichte frost. Ja, het natuurijs let even op mijn wachtje, want dat hing het wel van de opklaring zo, van de nachtelijke temperaturen. En een protte frost verzorg ik eerst nog net. We maken de maan, maar weer even in het waarsje.